Nee, dat heb ze niet gemaakt. Dat is van Ben van Dellen. Hè? Maar ik moet zeggen dat ze nu toch wel heel veel mensen weten dat ik het geschreven heb. Want ik heb het natuurlijk wel eens af en toe gezegd. De muzikale carrière van Winter begon in 1959, toen haar liedje Möderke Leef derde werd op de plaatselijke liedjesavond in Venlo. Voor de organisatie van de Nacht van het Limburgs Leed is er reden genoeg om het oeuvre van Winter eens in het zonnetje te zetten. Hannelore is echt de grande dame van het Venlose Vastelovens lied. Gewoon al vanaf de jaren 60 actief als schrijfster. En wij hadden dus, wij gaan die aanleiding aangrijpen om gewoon haar prachtige oeuvre een keer op een heel mooie manier te gaan eren op de markt. Dus we gaan in 75 minuten maken we een dwarsdoorsnede door haar oeuvre. En dan is het voornamelijk Vastelovens repertoire. Maar ze heeft ook andere bekende liedjes zoals Veldboeket van Tijen Marij, Geluk van de Vrijbuiters. Er komen heel wat pareltjes voorbij morgen. Dat ik nog zoiets mee mag maken. Hè?